coming to get me. The sharks are coming to collect. Dovi is op zoek naar een oefenruimte voor die eigen muziek. En de beheerder toen, Maya, die zei, ken je hem die jongens van Asterix ook? Want die cel die zit leeg en ik wilde misschien wel mijn podium in. Nou, toen we dat jen, toen voel je zijn kaak echt op een groen van, oh, wat gebeurt hier, wat is dit? En toen ben we er eigenlijk met open armen erin sprong. Want dat was een boetenkans die we al 4 jaar net field hadden. Dus we zijn hier echt alweer orelier iedere week met dwaan om het op te bouwen. Het gaat om het talent op het podium, lokaal, nationaal. Het gaat ook om het talent achter het podium. En het gaat ook om de gemeenschap.